120 dames die in 1966 zijn geboren, kwamen op 27 augustus naar Rijsbergen om daar deel te nemen aan de Sarah-dag, die voor de 29ste keer georganiseerd werd. Onder muzikale begeleiding van Melody werden de dames richting Koutershof gedreven. ...1966. Wat is er toen toch allemaal gebeurd? Prinses Beatrix trouwde met Klaus. De eerste niertransplantatie vond plaats in Nederland. Johan Cruijff speelde voor het eerst in het Nederlands elftal tegen Hongarije. Ja, zuster, nee, zuster was op televisie. Sarah-dag in Rijsbergen, de 29ste keer. Inderdaad, het is alweer de 29ste Sarah-dag op rij. Dus volgend jaar weer een jubileumjaar en dan gaan we op naar de 30. Nou. En we blijven gewoon vrolijk doorgaan. En is... Op het leven! Esther, je bent al 50 geworden. Dit is natuurlijk ook een periode geweest dat je begon met stappen. En wat hield je toen bezig? Naar wat voor muziek luisterde je? Naar welke gelegenheden ging je? Wij gingen eerst hier naar de disco in de Koutershof. Maar daar hadden we het eigenlijk al vrij snel gezien. Dus gingen wij naar Stuyvesant. En daar heb ik ook mijn huidige man leren kennen. En dat is nou in 1981 was dat. En wij luisterden destijds eigenlijk toen al naar heavy metal en dat doen we nog steeds. Ja. Bezoek je ook wel eens een concert? Ja, heel vaak. En je zei al dat je toen verliefd werd. Waren ze er thuis ook blij mee? Ik was heel jong, ik was nog maar net 15. Dus dat was wel even wennen voor mijn ouders. Maar die waren er volgens mij wel tevreden over en nog steeds. Ja, we zijn nog steeds gelukkig. 14. Ja. En waar gingen jullie toen naartoe? Ja, eerst hier, hè, Koutershof. En het paaltje en de Brabander. Ja. En wat voor muziek luisterde je toen? Boney M, ABBA. Ja. Jaren 80. Jaren 80 muziek, hè? Echte dansmuziek. Ja. En je werd toen natuurlijk ook nog eens een keer verliefd. Wat vonden ze daar thuis van? Ja, dat vonden ze leuk. Ja, een beetje jong vonden ze. Maar daar waren ze wel mee tevreden, mee eens. 14, 15 denk ik, zoiets. Niet aan mijn zoon vertellen. En waar ging je toen naartoe? Naar de Griek. Dat was toen de tijd bij Shaki. En daar, daar gingen we elke... Toen mochten we alleen op zondagavond weg. Yeah. Waren we er om 7 uur en om 11 uur stond de taxi alweer voor. Moesten we naar huis. Ja, ben je opgehaald. Ja, ben je netjes opgehaald. Ja. Liefst niet voor de deur, want dat is not dan natuurlijk. Nee. Als paaf maar voor de deur staat. Maar bij de Griek is wel, dat was wel het uitgaansleven hier in Rijsbergen. Ja. Ja. En je werd toen natuurlijk ook wel eens verliefd op iemand. Ja. Waar vonden ze er thuis van? Nou, dat was wel makkelijk, want dan hoeven ze me niet meer op komen halen. 13, 14. Ja. En waar ging je dan heen? Hier Koutershof, hè? Dat was de eerste uitgangsplek. Ja, hartstikke leuk. Dat kan ik me heel goed herinneren. En wat voor muziek luisterde toen? Van alles wat. Ja, als ik de La Bamba hoor, dan denk ik, hey, Koutershof. Is er bij jou in je leven wel eens een moment geweest dat je dacht van nou moet ik iets anders doen, nou ga ik een carrière move maken?
Ik had een carrière move. Ik ging naar een reisbureau om daar te werken. Dat was mijn bedoeling. En heb ik geen werk kunnen krijgen. En toen heb ik een baantje bij de gemeente Breda gehad. En daar had ik het ook voor gezien. En toen ben ik bij de bakkerij komen werken. En dan werk ik nog steeds met veel plezier. Is er een moment geweest dat je dacht, nou ga ik het anders doen? Nee. Of met je werk? Of, Nee, ik ben 8 jaar geleden wel van baan veranderd. Zo van, wil ik dit nog 25 jaar blijven doen? Dan had ik zoiets van, nee, dit gaan we niet doen. En dat is een goede beslissing geweest. Dat had ik misschien eerder moeten doen, na 25 jaar, ergens toch anders te gaan werken. En voor de verdere zou ik het precies zo doen zoals ik het nu heb gedaan. 10 jaar in Kleinsundert gewoond. Daarna zijn we verhuisd naar Balen-Nassau. Eigen zaak begonnen. Ja. Maar toen kwam ik toch op een punt van, nou is dit tot mijn 65 was dat toen nog? Denk nee, toen ben ik weer gaan studeren. Heb ik massagetherapeut ben ik gaan leren. Hoe oud was je toen? 38. Ja. Ja, en 3 jaar gevolgd. Gestopt met de zaak. Beslissing genomen om toch voor mezelf te gaan kiezen. En sindsdien heb ik een goed lopende massagepraktijk. Dus dat groeit alleen maar meer. Wat heeft nou de meeste indruk op jou gemaakt? Nou, wij hebben in ons leven eigenlijk best wel veel reizen gemaakt. En we hebben ook heel veel gezien van de wereld. Ook heel veel armoede. En ik denk dat wij hier gewoon in het Westen gewoon heel erg verwend zijn met alles. En dan zeker met tegenwoordig de oorlogen en dergelijke. Dat heeft toch echt wel indruk op mij gemaakt. Ik denk, ja, je moet gewoon genieten van het leven. En ja, wat meer vriendelijker tegen elkaar zijn. Dan zou het toch eigenlijk wel mooier maken op deze wereld. Ja, toch die treinkaping door die Molukkers. Dat was, dat weet ik nog. Ja, daar staan we nog wel bij. Ja. Ja, als je kijkt naar de narigheid, dan vind ik... Ja, 9-11 heb heel veel indruk gemaakt. Dan weet ik ook nog precies op wat voor dag het was. Waar je mee bezig was. Ja, en dan krijg je toch wel door dat de wereld om je heen toch wel een beetje ziek aan het worden is. Eerlijk gezegd. En het wordt alleen maar meer en niet minder. En dat is wel een beetje jammer. En ik hoop ook dat het hier ver vandaan blijft. Al is dat geen garantie meer tegenwoordig. En dat is wel, eng. Ja. 11, dat is toch ook wel iets wat precies in mijn geheugen staat wanneer dat was. Ja. Bij de intro hadden we het over 120 dames vandaag, maar zijn het er 120? Het zijn er weer 133. We will not let you go.